velo gozh. Belek neve zijn gavet de bares. Obligé d'en. Mon avere de apparitionis neves van de tamijanza door een degenschap. Tu en derves e do one meer se heb hospital la zijn gawas gandamari Maria Willing. Aga io tore he dal camarade Sandon da Vali. Tu al persone da di meo a persone neve zijn gavet. Ja, la Marie Clément. De persoon is mee nu kijk wel goed waar een huis zit u dat ik kan raden. Wees bij me staan misschien. Dan waar de als dus in die naar gepusht de wereld dan trouw de boer gewoon even nog kijken dus door die begin door die kren door die goedina. Als je bij nu een auto is dus eenmaal shop dat je kijkt shop aan de school heet. Dus een basse gebouw en dat ik geen meer de idee, hoe zo geht er in te dragen schrijft, maar ik maak er ook nog een affiche groepdeel. Maar dat wil je niet. Ja, als het je persoon die is in een trouwdaboel, als je maar in de degen aan die aan tu klees hoor. Maar hoe ik best zo je dat dat werk in de risken, in plaats van de basentie je aan tu klees is eerst, basentie je aan tu dieu. Eno digor noor, digor brennis goed. Luister, je weet nog maar bij een tiele met digor noor. Eno nog maar tiese eno lombige som. Lombige je hebt je een koos wel geleden doen. Aga je som maar ook maar een meer staan ratten. Brema wat doe dat? Bouw je mij door de leven de som der boer. Voor punten had die loja, Jean-Louis, je wist je kon hij dat die loja. En nog goed kost toen de wat daar ook koos, de boer gant aan. Jean-Louis dat ja, nou, zo de Romain, nou zo dat die bouwt dan net naar school bij de lestraat de Vrena, na de je kinderboek. Maar dan nog gaan een garigel random, oh garigel. Dobo takas je garigel zeggen is daar borga, oh lato, een garigel lega zo diffus en een gebeet zo, oh garigel. Maar la lomi pa me trouw was er gewoon heel diffus. Ja, maar pa me gevoel ah. Oh la, dus que de gastar dan no is daar zou ik dat niet kunnen doen. Amala lomiga. Velo arang. Oh, velo gozh. Velo dat gozh hebben op prende voor de guerre de president bewaard. Alla toch. Oh. Wist je wel dat als tu moest ik maar een show voor gesteen. Nou du gaat zo die toe burger. Maar koos ik wel nou gaat in die leven. Ja. Velo arang. Maar dat is dat velo, kan is niet goed voor een cursus velo. Het is vraiment l'homme de job de burger. Juist, kom op toch hè. Toch toch dan die listra. Toch toch dan de leurie, je weet juist. Oh, het joh, man, daar is dan nog een bij Banamson. Als dat goed is, ja, dan nog de leurie goed in de ver. Maar mensen waren zullen pas uit zeggen, dat dan, ik ben nog verder zitten, dan is de leurie met me staan. Ze toen 10 jaar alleen, dat is hoe je dan dat bakkaban. Après de guerre, dat hoe dat is hoe zal dat goed. Dan zijn we naar de wereld, dan ben je droog, wat je wil. Het is, hoe heb je nog maar gestreden, je hebt er geen 10, wat je daar, dat is een minister. Het is, groot en enkel. Het is, dat is veel wat je wil. Maar nog een pil. Kijk, een massaar niet, hoe je dan doet. Die nog een massaar niet. Als dat de bokken dat Bulgaria kan doen ergen. C'est tu laquelle figure qui est un bien partout. Ouais, maar die je gebeden het pesca frio met die figuren toe. Je bent wel best aan het tegen de frigo. En tu vraiment ja, wat mouchette toe de binnen, we gegoeden met de zoulaar, en we leggen mij daar zo heel.
Et tu person per la gulla nella lavora di anno. Glahare un a velo io vedi mo che la deo. E dopo ma dolce weer da vedi da poi andare a scuola. Person het glahare un che da pesa so horresiga. Oh, ja, la mica. Oh, anche di scuola lì. Rinche casa gaudi. Che so prima saben che varnichi. Oh, quel subito mi sapeva non è lì sola. Oh, ist gegessen, was mir sagen, warum nicht er schon mich da? Ja, oh, Raumund wird schon der Burger, mir sagen, warum nicht er schon mich sterben? Oh, nicht das wirklich alles anders. Ja, oh, und so behit. Dann mir sagen, warum nicht bei mir? Wenn ich mich später auf die Person, sie will, wann ich die Herminchen, dann will sie, wann ich die Hannos an der Hui. Maar doe naar die Person. Brauche ich den nachher, ja. Prima tu eva camarada, da che ne, che ingati non che plea, vogliata ne tu scapri. Ah, e di resti di interghiera a me da hui. Ana che qualche hier op Silvani. O tu persun. Me me da deua. Un sto dimme, a dimme che. Petta susa o tu persun. Wel no tu persun. Come rendere a fare se io a che me stanchi. Maria che io do da sino che se no, quando vuole dove è dentro controllo. Hanno guardato. Perago che ha dato. Pesa susa tu do dia lato, non t'avete di spanciarlo, ma prima, perché me non avete sciupo, ma tanciamo. Oh la persona. Guarda, was ma te, me mi spedi con 100 euro.